Hier in het bos, met het koninghert en Silakai, is Harry Haase soms als een spul. Meestal is het goed, dat de fruskip, ja wist dat Haase. Koning Hert? En Harry Haase. We hebben tussen dekkel en niet van Ties. Het is een oude snupper, hij is altijd vies. Nou ziet hij mij de kop in de juskenzak. Van al die scherpe troep kreeg hij een zere bek. Nu had de roere pleisters op zijn pootjes. Isabella! Isabella! Wat is er? Wat is er? Ingo, die spin, die rost, maar tromineert. Top is bang voor een spintje. Ja, nou, en Elsenien is toch wel eens ergens bang voor. Nou, echt net. Ik net, ja. Och, lief spintje, ja, kom maar nou. Sa. Goed zo. Koning Hert. Ja? Matteo gezin werd Isabella bang voor is. Van een spin? Is het werkelijk? Ja. Zo'n prachtig en nuttig beest als een spin. Heel apart. En weet je wat ze ek zei? Nou, Dat Elsenien wel ergens bang voor is. ja. Nou, ja. Ik net vanzelfs. Ik kijk net. Nou, ik vooral net. Nee. Oh nee? Nee, want ik ben de koning van het hele bosk. Tja. Isabella. Wist wat de koning zei? Nou, Hij is nergens bang voor. Want hij is de koning van het grote bosk. nou, dat kennen nou wat sissen, maar hij is toch echt maar een best mijn gevoel. Ja, dat klopt het, ja. En trouwens, ik weet wel wie er bang voor is. Ja? Echt weer? Ja. Oh, en waar is hij dan bang voor? Isabella, ja, geweldig, ja. Koning. Koning Hert? Ja. Isabella zei dat ze vol werd jou bang van binnen. Pardon? En wat zei ze dan? Ze zei dat jou bang binnen dat koning Skiep net meer jouw vreun wezen wil. Wat krijgen we nou? Ze zei dat jou bang binnen dat koning Skiep jou net meer leuk vindt. Wat? Dat ik bang ben? Dat koning Skiep mij net meer leuk vindt? Die Isabella. Nou ja, om hier eerlijk te wezen, ze had er wel een punt. Dus, ze had wel een heel iets beetje gelijk. Joepie! Ik ben de enige. Ik ben de allerdapperste. Ho, dat zo. Ik ben namelijk nergens bang voor. Ho. Ik ben eerlijk west, no masto, ek eerlijk wezen, Harry. Ik ben ook eerlijk, ja? Oh ja? Toevallig weet ik wel waar sto bang voor bist. Elsen weet dat. Ik weet het. Isabella weet het. De spin weet het. En zelfs de stikkelbagen weet het. Dat ken het. Maar, waar ben ik dan bang voor? Doe bist bang voor
Voor hoen? Ja, dat wie je laatst in het bos. En toen hast u die razend vlug hier efter de stoel hast u die verstopt, Harry. Ja, maar die hoen wie hartstikke grut. En die blaft en dat wie krekkeluw en die wie zakgrut. En trouwens, dat is nou al oerjaar. Ja, Oh ja? ja. Isabella? Ja, je koning het hier. Du bist nu een hoen, ja? Een hoe? Ja, ik lees het al even uit, ja? Ja, mooi. Zo, Harry. Die koning hert. Ik ben hier dan nergens bang voor je. Het is gewoon... Help! Koning! Help! Oh, Isabella, help! Oh, Isabella! Oh, Isabella, help dan toch! Oh, oh rottert! Ach, Harry. Oh. Wist du een beetje bang? Nou ja, een heel iets beetje bang. Ja, wie ik wil, leeuw ik. Ja. Isabella. Die Harry toch.